Ja, dan gaan we een beetje weten. Amate fuku. Ja, ja, mooi. Ja. Hier net hier. Ik weet niet wat meer, want toen ik gosi deed. Maar dan moet ik ja houden, bakken aan boom houden met je, begin maar Gado. Voor abigi jokong en the day we go. Dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, en maandag laatste day. Ja? We hebben een boekhouding. Oh, alles spekje daar. Maar zo kan je bekijken gewoon tapu. Idee, hoe jij visie bakken, naar alle den bala. Hoe jij visie, hoe sabi taki na masa Gado. Voor we poti de manting, we man waka, we bo week, na you. Namo. Maar masa Gado today, u kong na begi di u kwa fase di u kong na futasani. Na faste di we go. Maar u septa ki na libi Gado na yuwa wang. Na yuwa wanamo. Na yuwa wanamo. Sa chai overwinning. Dat met u koya fukong begi na begi tapu ya. A begi tapu. Precies van Moses bego begi na begi tapu. En dat bego begi na begi tapu. Dan u sabien dat Moses bego begi voor overwinning. Ja, if you look at Exodus 17, de 8 en 16, daar ben je duidelijk die abego begi. En dat bego begi, daar ben je van nodig voor kapitein. Abego 40, dat bego 40, daar abego 40 dan Amalak. En Amalak, a volk die bij 40 aan ding. En dat bego begi naar België, daar ben je ondersteuning van nodig. En dat we de ondersteuning. Jij tapu yan bala, wat tapu na zeer. Woli mij na tapu. Woli, dat we begi massa Gado taki lukwane ya amusaka. Dat die was saka ana. Voor overwinning, voor stem je kom, je kom begi. Zo sefi, hier was de saka. Zo sefi, I need Exodus 19. Oho, dat die. Dat we sipe Moses be isi instruction Gado voor zijde abe bibi masa Gado en dat bibi Gado tampo gang. Maar dat je na leite, if you go more naar Joshua 10 vers 12 en 15, dat we bibi masa Gado dat be 40 dat a 40 kan je 40 na pe dat 40 ben na be salasha 40 kan de abe demo. Nya begi masa Gado holy day holy sang. It's one wonder. Masaide da jabe bibi Gado da jabe bibi Gado da Gado soying one wonder takwe ye bibi ya bibi ai mi nya holy sang nya winya feti. Al makta ti de u de na ifesi aso na nga bibi. We bibi ma we begi asanju kwa lufu abop a overwinning yo kom begi. Dat lukt nu kom begja overwinning, adwa bibi. U sabi tak na ye boko na ye mit na ina Gado. En daarom make het idee, look voor de na België ke ben piki voor Gado. U deya en ja bibi de, ni o se fe bibi taki a Gado namo sa chai overwinning kom. Gado sa chai a verlossing gisa nan konde. Masa Gado yo koya na België tapu, pe mi sat taki a België. Nou, een beetje die bekiezen openbaring ving, aan mijn Libi, 39 jaar geleden, is openbaar tegen België zo, nou een heilig België. Al maakt het dat me kem je België, die den bala, en doe tampoja. Dat je zeging, dat je teke pesi aan de Libi Masagado. En dat je aan je neem voor de tata, dat Peking en de Santa Yeye. Amen. En je zegt dat hij de deel van jou en dat de bibi dat hij massa Gado na Yunamo. Al maakt het daar, we poten we heel libi ainiana. Maar toch zou komen begia, na begi me begi, wijsheid. Van zijn takje naar volk, dat je volk zei je. A volk zei je, nou ze we go. En dat de volk zei zo gehoorzaam. Al maakt het daar, we poten alles aan die ainu Santa Anu.
Aso begi ayam mempipi mampipi Jesus Christus. Dat hij is a giwa kakiti. Dat temsa komoto na Belgia. Temsa go baka na foto. Temsa go baka. Saka beli gwaundo. Masa Gado ye giu one special power. Ye giu tanga. Ye giu kakiti. Because na you namo sa giwa kakiti for overwinning for 50 years ago. So begi ayam ja man hero. He nephew begi. Ja. Ja man. Suma, denk ik aan een tas en een boeia boom. Nou, gaan fire. Ja, ik heb blessie. Ja. Ja. Dat we taki ainia neem voor Gado. Abob Sawini. Abob Sawini. We proclameer. We proclameer. We profiteer. We profiteer. Brunswijk en Winia Fetia. Brunswijk en Winia Fetia. Voor die Gado. In Jezus' naam. In Jezus' naam. Amen. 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 Is er one? Halleluja. Halleluja. Dat we spreken zegen uit. De Heer zegen u en behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genade. Meke u de blessie in je naam voor een man pikin Jezus Christus. Meke u de blessie in je naam voor Asanta Yeye. Meke u de blessie in je naam voor Gado. Amen. Amen. Ja.